waarden- en normvervaging onder de Surinaamse samenleving, in het bijzonder de jeugd, is het thema van het tweede deel van het discussieprogramma TAKI. De stelling was: de samenleving ervaart een significante vervaging van traditionele waarden en normen. Vooral onder de jongeren is er een bepaalde tendens te merken, wat leidt tot respectloos gedrag, minder verantwoordelijkheidsgevoel en neigt naar bandeloos of crimineel gedrag. Emmy Hart, directeur van Stichting RUMAS, geeft aan dat als ze als trainer 3 dagen nodig heeft om het onderwerp normen en waarden uit te leggen. Danielle Beeldsnijder, directeur Jeugdcorrectiecentrum, is de mening toegedaan dat jongeren tot een zekere mate mogen experimenteren. Omdat men, het is gebleken dat men niet precies weet wat waarden zijn. Waarden zijn is de criteria waarop je besluiten neemt. Als ik hou vaststaan, ik kan niet zitten hoor. Ik ben echt leerkracht. Als je een besluit moet nemen, ik kwam hier en ik wilde op tijd zijn. Ik heb mijn truitje aangetrokken, respect. Met respect naar de leiding toe, dacht ik, ik moet hier zijn om 6:30. En dan ben je zo snel bezig. En wie komt? Een vriend komt uit Nikeri. Ik ben je komen zien. En ik zeg, migado, nu. En waarden zullen bepalen wat je op dat moment doet. Het is de manier hoe je besluiten neemt. Het is de natuur van jongeren om grenzen op te zoeken. Wij als volwassenen moeten ze bewaken voor het overtreden van die grenzen. We moeten ze ruimte bieden om te experimenteren zonder dat ze de essentiële waarden van die samenleving aantasten. Milton Kensmil, hoofd PR Korps Politie Suriname, zegt dat bij normen en waarden de wil aanwezig moet zijn om het goede over te nemen. Richelle McDonald, winnaar JCI Speech Contest, is van mening dat een deel van de samenleving zich niet bezighoudt met normen en waarden, omdat ze bezig zijn om te overleven. Wat is goed? Hoe definieer je goed? Ik hoorde een van de vorige panelleden, mijn broeder hiernaast, aangeven dat sociale omstandigheden vaak genoeg ten grondslag liggen aan normvervaging. Ik weet niet of we dat misschien als één basis kunnen gebruiken. Als economie in een land niet goed draait, jij als overheid geen jeugdbeleid hebt, ervan uitgaat dat je bezig bent met een economisch herstructureringprogramma, zonder dat je een programma hebt voor de jeugd, een jeugdbeleid. Trouwens, het hele ministerie is weg. Het is het directoraat geworden. Dus ik denk niet dat er zo dusdanig aandacht geschonken wordt aan jeugdbeleid. Maar ik blijf erbij. Waar je een zwak gezin hebt, heb je waarbij mensen eerder gaan kiezen voor overleving. Mensen moeten eten en mensen moeten drinken. Mensen gaan dan, als we dan in de prostitutie moeten gaan om te eten, gaan ze dat doen. Dan volgen van de waarden en de normen. TAKI is een praatprogramma dat als doel heeft de kloof tussen de politiek en de gemeenschap te verkleinen door maatschappelijke, economische, sociale en culturele issues aan de kaak te stellen en te bespreken om oplossingsmodellen aan te dragen.